Het Maasdal in de gemeente Mook en Middelaar is een uniek gebied waar natuur en landbouw samenkomen. Maar onlangs maakte de gemeente bekend dat er een voorverkenning is gestart in dit gebied voor een mogelijke zandwinninglocatie. En dit kwam voor zowel de gemeenteraad als voor inwoners geheel onverwachts. Het zandwinningsbedrijf Teunissen heeft in april 2023 een brief gestuurd naar het college van de gemeente Mook en Middelaar. Met het voorstel om in het Maasdal een plas af te graven. Ruim een jaar later maakte de gemeente bekend dat er een voorverkenning is gestart in het Maasdal. Daarbij werden ook plannen bekendgemaakt voor recreatieontwikkeling bij de komst van een nieuwe plas. Geheel onverwachts voor velen, omdat dit plan niet in een eerdere versie van de omgevingsvisie stond. En daar was gewoon heel duidelijk dat dit gebied is een recreatief gebied, maar dan wel voor extensieve recreatie. En zo is dat ook heel duidelijk in die omgevingsvisie terechtgekomen. Aan de hand van interviews met bewoners, aan de hand van gesprekken, participatietrajecten. Nou, in dat hele participatietraject met de inwoners over de omgevingsvisie is dit helemaal niet expliciet aan de orde gekomen. En de inwoners hebben toen ook wel duidelijk gezegd van die recreatie die we nu al hebben in onze gemeente, dat is eigenlijk wel genoeg en we zijn heel erg zuinig op onze natuur. Extensieve recreatie, zoals wandelen en fietsen, past veel beter bij dit gebied, vinden inwoners. De plannen voor intensieve recreatie, zoals een vakantiepark en een jachthaven, staan haaks op de wensen van inwoners. Daarnaast heeft de gemeente grote plannen voor het herstellen van het Maasheggengebied. Er staan een aantal hele oude Maasheggen en die zouden dan aangevuld worden helemaal tot aan Gennep en tot aan Bergen met nieuwe Maasheggen. Ja, en waar je een plas graaft kun je geen Maasheggen planten. Dus dat lijkt elkaar allemaal een beetje tegen te spreken. Is dat dit gebied een heel mooi voorbeeld is van hoe landschap, natuur en landbouw, moderne landbouw, hand in hand gaan. En hier komen nog, als je het hebt over natuur, komen hier nog soorten voor die het in de rest van Nederland heel moeilijk hebben. En dat komt omdat het hier een eeuwenoud cultuurlandschap is, waar boeren, natuur eigenlijk hand in hand zich hebben ontwikkeld. De plannen bevinden zich nog in de verkenningsfase, maar veel inwoners maken zich zorgen. GroenLinks vindt het belangrijk dat die zorgen gehoord worden en daar sluiten andere partijen zich bij aan. DGP en VVD laten weten dat er nog onvoldoende informatie is om een goede afweging te maken, maar dat ze bewust zijn van de impact voor het gebied en de inwoners mocht dit plan doorgaan. Hun volledige reactie is te lezen op onze website rn7.nl. Van Wanrooy hoopt dat het gebied blijft zoals het is en dat de gemeente inziet dat het gaat om een uniek stuk natuur en landbouw. Maar wat schiet het op om hier daarnaast als gemeente nog zo'n plas neer te leggen, terwijl je hier een landschap hebt dat uniek is voor Nederland. Het was niet uniek voor Nederland, maar het is nu uniek voor Nederland, omdat het op heel veel andere plekken gewoon weg is gehaald.